Arentsgenhout, normaal gezien een rustig dorpje waar de kalmte door het jaar heen regeert. Maar het eerste weekend van augustus is het kleine dorp tussen Valkenburg, Schimmert en Hulsberg het middelpunt van het Heuvelland. Het is wel altijd chique om dan te zien dat hier op dinsdagmorgen gewoon 30 man vrijwilligers staan. Die hoeft zich een mailtje te sturen, die hoeft ze niet te appen. Die staan er gewoon, die weten al 60 jaar dat op dinsdagmorgen de tent wordt opgebouwd. En ja, vanaf dat moment ga je het eigenlijk los. Dan beginnen we met de vloerplank. En dan werkt dat hele team eigenlijk 3 dagen aan 1 stuk door om dit weer allemaal opgebouwd te krijgen. Vloer likgans, dus we gaan nu de zijpinnen erin zetten en dan gaan we de hoofdmasten opduwen. Dus dat wordt spektakel dadelijk met de TN-man aan een mast hangen. Geen tortellica, die staat bijna. Drukke dag vandaag, maar file rijden in het groot. File en genoot. Eén keer per jaar, hè? Eén keer per jaar. alle drankbuffetten, alle spullen van Boels, alle wc-units. De tanks met weer. Vooral tanks met weer. Dat kreeg er nog allemaal. Maar ze lijden niet meer. Cyril! Nog één! Ik wou, kom kijken door waar ik ga. Vroeger leef ik als klein jongetje rond, zo wie nu ook weer de jeugd binnen het rondloop en helpt. Ja, dat is inmiddels een jaar of 32 geleden, denk ik. Zit niet te laat, moet ik wel even mee. Ga je dan allemaal. Het is een beetje aanpassende situatie. Appelsap. Zo zie je maar, zelfs de allerjongsten dragen al hun steentje bij aan het feest. Maar ook de mensen met wat jaren ervaring zijn nog volop betrokken. Zo ook Rob Vaassen, al meer dan 60 jaar betrokken bij de vereniging en organisator van de tent van het eerste uur. Kijk, vroeger waren met name de ouderen die door de concerten komen van de vervaren. Zo is eigenlijk die tentfeesten zijn die eigenlijk ontstaan.
hoe te vroeger de feesten of de kiosk feesten. Dat wordt met name voor de oudere mensen die komen in Schijnen ook een zachtlooster van een vervaren of van een harmonie. Wat hebben we gemerkt? Midden jaren 60 van de vorige eeuw. De biertent sting eigenlijk vol, maar de tent waar de concerten ingegeven worden, door zo'n 15 tot 20 mensen. En door de concerten te luisteren, ja, en dat wordt toch niet waar veel muzikanten zich moesten voor uitsloven om een groot concert te spelen. Wat veel u vergeten, en nu vergeten ze na dat inmiddels 25 jaar geleden, dat waren dat netwerk net opkwam, de bandnetwerk, die had die heel lang gespeeld. En toen waren ook de tentsteden in Arendsgenhout, dat heeft toen nog zomerfeest in Arendsgenhout, op sterven na dood. Dat is toen door een aantal enthousiaste fanfareleden die hebben gezegd, jongens, dit kind van niet ter ziele laten gaan. Die hebben daar toen de showers onder gezet. En die hebben gezegd, van gewoon met open-minded, out of the box, gewoon voor dingen zijn, voor gewoon niet meer de blooskapel op vrijdagavond pakken en de Beierse avond op zaterdag en dan nog een of andere lokale held op zondag. Nee, voor gewoon een beetje kijken wat is op dit moment in, zodat voor die tent weer een beetje nieuw cachet kunnen geven. En dat hebben die jongens toen destijds heel goed gedaan. Roger Vlieg is toch een van die zit nog immer in de commissie, die heeft dat toen met opgepakt. En ik denk dat net op tijd is geweest, want ik denk dat die mannen 2-3 jaar later worden geweest. En dan worden ook de tentstijd niet meer geweest. En die hebben toen in een nieuwe wijk ingezet, dat begon met netwerk. Dat worden een avond, die worden opeens, ja, voor het eerst in de geschiedenis worden er een avond van de tentstijd uitverkocht. En die zijn daarop door gaan borduren en die hebben op andere avonden ook nog andere thema's verzonnen. En ik denk dat ook weer een van de redenen is waarom dit hier wel goed loopt. We hebben iedere avond proberen voor een andere doelgroep aan te spreken. En dat lukt goed. Mijn persoonlijke tentmoment, dat zijn er eigenlijk wel twee. Eentje al lang geleden, dus inmiddels wie we met de band begonnen zijn, 17 jaar geleden nu. We stonden voor het 17e keer, stel voor twee corona-jaren niet met, maar in principe het 17e jaar. En het eerste jaar wie we met de band begonnen, met Wiers en Spitsen, toen waren het eigenlijk nog een soort, waren nog echt weidefeest op zondag. En dus dingen een klein tapje boeten, woon niet eens een overkapping of niks. En vrij altijd op zondag van de 5 tappen worden er 2 open. Dat was het programma voor de zondag. Maar nu worden ze een nieuwe band game. En ja, ik word wel heel. Ik ga je wat kippenvel wie ik toen zag dat ineens een hoop vrijwilligers moesten opgetrommeld worden om al die tappen toch nog open te kunnen doen. Omdat er zo'n grote toestroom was. En dat is ook wel een kantelpunt geweest. En dat is ook de start van bijvoorbeeld Hossa om Zondag geweest. Wat dan nu alleen maar door is gegroeid. Maar dat is voor mij nog wel een moment dat me heel erg is bijgebleven. En vorig jaar. Het optreden van Queen Must Go On, dat was wel kippenvel. Dat was echt steen en steen goed. En dat was op zaterdagavond weer een generatie in het feest staan die voor al een paar jaar niet meer gezien hadden. Dat heb ik gedaan voor de 50-plussers vooral. En die stingen hier alsof ze een concert waren blijven. En die worden helemaal gefocust op wat die band deed. En ja, dan kreeg ze echt dat concertgevoel. Daar heb ik ook erg van genoten als organisator, om dat zo te zien en met te mogen. Sfeer die zodanig is in deze tent, en dat is me in de loop van de jaren altijd weer opgevallen, die het heel aantrekkelijk maakt voor veel mensen om de tent te bezoeken. Je hing een bepaalde sfeer van plezier maken, ontspannen, recreëren. Dat trekt jullie aan. Het is altijd gezellig, het is van jong tot oud, het is respect voor elkaar, het is sfeer. Er gebeurt nooit dat, er zit nooit oneenigheid. Dus dat duidt er ook op welk publiek hier komt, dat het nog kent met een spantaand en met klaswerk. Het is gewoon fatsoenlijk normaal publiek die alleen maar komt om zich te amuseren en niet om rotsen te trappen of wat dan ook. En dat maakt het dat sowieso het hele dorp goed lukt voor de tent en dan ook alles eromheen. Nu heb ik in mijn jongere jaren veel tentfeesten bezocht, ook in het Heuvelland bijvoorbeeld. En als je kijkt wat er eigenlijk dan nog van over is bar weinig. En de tent in Arendsgenhout
in grote tent staat, die bestaat dus al 60 jaar en die heeft dat wel overleefd. En vaak vraag ik me dan af, wie kent het dan dat tentfeesten in de omgeving het niet hebben gered en dit feest wel. Maar dat is de gemoedelijkheid, dat ze hier best. Het is altijd gezellig, het is van jong tot oud, het is respect voor elkaar, het is sfeer. Er gebeurt nooit wat, er is nooit oneenigheid. Dus dat duidt er ook op welk publiek hier komt, dat het nog kent met een spontaan en met klaswerk. Het is gewoon fatsoenlijk normaal publiek die alleen maar komt om zich te amuseren en niet om rotsen te trappen of wat dan ook. En dat maakt het, ja, dat sowieso het hele dorp goed lukt voor de tent en dan ook alles eromheen. Op de zondagmiddag, bij de Ossam Zondag, dan wordt altijd ouderwets, wie dat ook in München gebeurt, het vaat aangehouden. En daar zijn een paar hoogwaardigheidsbekleders bij, vanuit het gemeentebestuur, wethouders of misschien wel de burgemeester. En ik ben altijd heel erg trots erop dat dan ook de brouwerie weer doet gedaan. Ik heb 9 van de 10 keer morgen heeft dan afgevaardigde zijn om het vaat met aan te houden. En dat is ook weer een moment dat ook de samenwerking wordt benadrukt. Nou, Brand onder Zeil is eigenlijk een jaar geleden ongeveer geboren. De brouwerij in Wielrich ging voor een groot gedeelte sleten. En we zijn teruggegaan naar een microbrouwerij, zeker een krantbrouwerij. Ja, toen kwam de vraag eigenlijk vanuit de organisatie van de tentzijde, met name Cyril en Ivo, die vroeg aan ons of we samen met hun het speciaals wouden ontwikkelen. Nou ja, dan komt ze natuurlijk als brouwerij heel snel bij een eigen speciaalbierhoed. En ja, dat heeft er eigenlijk toen geresulteerd dat we een maand of 3 geleden ongeveer zijn gestart met het maken van een eigen speciaalbier. In overleg met onze brouwmeester. In samenwerking met een aantal leden van het bestuur van de tentstijd. Ja, dat heeft uiteindelijk geresulteerd in dit mooie speciaalbier. Limited edition. En dat is ook wel heel mooi aan dit product. Please, let's go!
Het is altijd een afweging met dit soort feesten, hè, tussen de ouderwetse traditie en het professionaliseren en met gewoon in de verwachtingen en wensen van de festivalbezoeker. Want we moeten niet vergeten, de bezoeker heeft in festivalland nogal gaat te kiezen in Nederland. De festivalkalender zit propvol, dus de bezoeker is eigenlijk ook best wel verwend met wat op u vooral te krijgen is. Dus het is altijd een beetje een combinatie zoeken tussen blijven bij het ouderwetse of met gewoon in het moderne. Ja, en daar moesten ze altijd de verschillende voors en tegens tegen elkaar afwegen. En ook kijken wat qua logistiek uiteindelijk de beste keuze is. Vroeger waren wij natuurlijk eerder dorp een tentfeest. Dat is helaas veel minder geworden. Dus we zijn een van de weinig overgebleven tentfeesten. Wat ze zien is dat veel uit de directe omgeving rekening houden met de vakantieplanning. Dus echt de vakantie in de zomer eromheen plannen. En dat inderdaad enkele omliggende festivals ook wel eens proberen ideeën op te doen. Wat natuurlijk ook mag. Kermis Terlinde bijvoorbeeld is zat altijd in hetzelfde weekend. En is op eigen initiatief een week naar achter gegaan. Ja, we hebben vorig jaar heel veel regen gehad en nu hebben we de tent opgeboet in een snikhete zon op dinsdag en veel regen, we op woensdag en donderdag met de leveranciers. Maar door het weekend zelf voor het groot weer, maar dus juist toch. We hebben al jaren gehad dat we een airco in de tent hebben moeten hangen vanwege de hitte. Nu wordt het op zondag begin 20 graden, de lui komen toch en ze zetten zelfs de vakantie ervoor om. Dus het motto blief gelden, weer of geen weer, altijd tent weer. Dat was alweer de editie van dit jaar. De organisatoren kijken alvast weer vooruit naar volgend jaar.